Beeldhouwer en installatiekunstenaar Guillaume Bijl exposeert momenteel in het Cultureel Centrum in Mechelen. Ik probeer met mijn werk, of met mijn installaties in het bijzonder, een spel te creëren tussen fictie en realiteit. Is dat echt, is het niet echt? De bezoeker op het verkeerde been zetten, een verrassingselement teweeg te brengen. Soms een irritatie, maar ook soms een schaterlach. Het is ook heel humoristisch werk. Maar in het algemeen kun je mij een oeuvre stellen als tragicomische uitdrukkingsvorm. Guillaume bouwt in de expositieruimtes voor beeldende kunst imitaties van alledaagse interieurs. Ik probeer een spiegel te laten zien van deze samenleving waar alle aspecten aan bod komen. Als je in deze installatie zit, dan zit je niet meer in een kunstruimte, maar zit je in een facet van onze samenleving. Ik heb ook van de gelegenheid gebruik gemaakt van in de grootste zaal van het Cultureel Centrum een Sorry-installatie te realiseren. Sorry is meer absurd, abstract werk. En in deze gevallen heb ik een soort toekomstbeeld willen laten zien. De overdreven trendy aandacht aan sport en gezondheid en veiligheid komt er ook bij te pas. Er staat ook een militair die ook al in ons dagelijks leven aanwezig is, die de bewaking doet van sporters, het overdreven aandacht aan sport in het algemeen. Dat is een absurd werk, absurde poëzie. Een beetje minder sport kan ook geen kwaad. En de triestige situatie dat we ook nog moeten bewaakt en beveiligd worden. Bijl tovert de ruimtes om tot iets wat zo alledaags is dat het bevreemdend wordt, humoristisch en maatschappijkritisch. Een politiek is een facet van ons dagelijkse belevenissen. En ik heb zo een installatie gemaakt, vrij humoristisch. Een beetje een persiflage op populisme van de politiek, deze dagen. Als je ziet naar fenomenen gelijk Trump, Erdogan, Le Pen en dergelijke, is de realiteit niet ver weg. En dan komt de uiteindelijke wens van de kunstenaar naar boven. Ik laat de spiegel van deze tijd zien op een vervreemde wijze, op een humoristische wijze. En misschien ook soms op een tragische wijze. Wat ik graag zou hebben van het toeschouwer is onze samenleving, onze maatschappij relativeren. Met een beetje humor.